Ja, die tijd, hè, die tijd. Die tijd. Wat is het mooiste wat je tot nu toe meegemaakt hebt uit je leven? Ja, ik denk terug naar Colombia. Terug naar Colombia. Naar mijn geboorteland. Ja. Ja. Wat is het mooiste woord uit de Spaanse taal? Het mooiste woord uit de Spaanse taal, oh god. Ja, die tijd, hè, die tijd. Die tijd. Te quiero. Wauw, zeg je dat nou tegen mij, te quiero? Nee. Nee, dat is gewoon te quiero. Oké. Okay. Ja. Wat is je slechtste eigenschap? Ik ben te perfectionistisch, denk ik. Oh ja, of dat slecht is, dat weten we niet, hè? Nou, ja? Ja. Ja? Welke oranje leeuwin is volgens jou de ideale stewardess? Jackie Groene. Jackie Groene. Ja. Ja, waarom? Nou, we moesten pakken passen. En toen had ze een heel mooi pak aan en ze zag eruit als stewardess. Welke drie artiesten mogen er niet ontbreken in jouw Spotify-lijst? The Weeknd. Ja. Oh, drie artiesten. Drie, hè? Go, go, go. Oké, okay, okay. Ed Sheeran. Ed Sheeran, dat is twee. En nog eentje. Zo moeilijk. Ik weet het niet. Beyoncé niet eens? Nou, ja. Die is wel goed, maar die staat niet standaard in mijn Spotify-lijst. Oké, okay, ik match je. Okay. Twee. Altijd in de basis staan, maar het EK niet winnen. Mm-hmm. Of altijd op de bank, maar het EK wel winnen. Dit is lastig, hè? Een hele moeilijke. Ja, die is lastig. Ja, het liefst speel ik natuurlijk, maar het EK winnen is toch ook wel een droom. Dus dan ga je voor? Mag ik hem allebei doen? Gewoon een combi? Combi's, vooruit. Oh, ik ben lief vandaag, jongens. Ik ben in een lieve bui. Wat is je levensmotto? Mijn levensmotto? Oeh, ja. When life gives you lemons, make lemonade. Wow! Stik deze! Omschrijf Foppe de Haan in maximaal één woord. Duidelijk. Duidelijk. Welke oranje leeuwin lacht er het hardst? Nou, dat is een handvol, maar nee. Je mag er één kiezen, dat je denkt, boy, als ik die hoor lachen, niet normaal. Ja, Shanice. Shanice? Hoe lacht Shanice eigenlijk? Ja, dat kan ik niet eens nadoen. Nee, dat moet je gewoon zien. Dan moet je gewoon bij zijn. Dan moet je bij zijn. Oké. Okay. Stel, je was voor één dag Sarina Wiegman. Wat zou je doen? Mij opstellen. Lieve Sarina, als je mij opstelt, dan... Dan laat ik je het beste spel ooit zien.